Voel je je al wat chiller bij deze club als vrouw? Altijd. Sperma emmer af zijn we nu. Zeker. Hiep Hiep, ofwel Vo, onze kroonprinses Amalia, sluit zich aan bij het Amsterdamse studentenkoor. En wij vragen ons af of de studenten zelf daar een beetje enthousiast over zijn. Hey, hoi. Hey, hoi. Hallo meneer. Nee, alsjeblieft niet. Dat is zo... Nee, maar korte vraag over Amalia. Heb je er zin in dat ze ook bij het koor komt? Ja, wel een beetje, ja. Waarom dan? Ja. Waarom moet ik weer dit weer doen? Oh, ik kan ook naar je vriend gaan. Hallo vriend, heb je zin dat Amalia komt? Sorry, ik ga er niet op in. Waarom niet? Ze is een kroonprinses. Hallo, hoi. Heb jij er een beetje zin in dat Amalia komt? Nou ja, voor mij maakt het niet uit. Iedereen is hetzelfde, dus of het Amalia is of niet. De kroonprinses maakt niet uit. Nee. Ja, maar dat is toch heel leuk ook juist? Zeker. Want wat gaan jullie dan vandaag doen? Want het koor ligt natuurlijk een beetje onder vuur heel lang, hè? Sperma-emmers. Nou ja, dat zijn jij en ik dan ook. Is Amalia dat ook? Nou, ik mag hopen dat jij en ik dat ook niet zijn. En, Zo worden we bestempeld door de mannelijke wederhelft. Inmiddels niet meer, gelukkig. Nee. 2 jaar geleden wel, maar nu is het veranderd. Zeker. En wat is er dan veranderd? Ik ben op dit moment heel even druk met dit allemaal begeleiden. Hallo, hoe is ie? Ja, prima. Lekker, heb je er een beetje zin in dat Amalia komt? Ik heb er heel veel zin in. Ja? Heel Vind je Amalia ook aantrekkelijk? Ik geef daar geen antwoord op, mevrouw. Waarom niet? Dat gewoon... Daar doen wij geen uitspraak over. Wie is wij? Ik spreek over iedereen hier die op dit plein staat. Wij namens het koor. Daar doe ik ook geen uitspraak over. Goedemorgen. Heb je er zin in? Ja, tuurlijk. Ja? Ja. Amalia die gaat ook jullie club joinen, hè? Ja, ja, gezellig. Ja, je lijkt wel een beetje op de jonge Wim Lex. Ja, ja. Dus misschien lig je wel goed in de groep bij Amalia. Ja, we gaan het allemaal zien. Ja. Vind je er een beetje aantrekkelijk? Nou, ik heb daar weinig over te zeggen eigenlijk. Ik vind het wel meevallen, maar... Je vindt er wel meevallen qua hoe aantrekkelijk ze is? Ja. Want dat gaat natuurlijk wel gebeuren, hè? Ja, ja. Iedereen wil natuurlijk met Amalia gaan seksen. Ja. Al is het alleen al voor het verhaal. Ja. Iedereen wil natuurlijk met de koningin het een keertje, met de toekomstige koningin het een keertje doen. Deel jij dat sentiment? Oh nee hoor. Jij wilt het niet met de toekomstige koningin doen? Nee, dat hoeft niet, nee. Dat is toch vet? Dat doe je hier toch? Gewoon nee, dingen voor het verhaal? Nee, dat vind ik niet zo vet. Nee? Nee, dat doe ik. Wat goed! Hoe vind je dat Amalia komt? Niet echt een mening over. Lijkt mij echt leuk. Oprecht. Ik vind het leuk voor dat meisje. Maar ik vind het leuk voor jullie. We zijn heel veel ergens mee bezig. Dus ik zou waarmee? Heel erg... Moeten we helpen met dragen? Nee, hoeft niet. Maar we zijn heel veel... Nou, we zijn dan... We zijn... Plaatje, okay. Dus, ja, logistiek. Ik laat je zeker coördineren, logistiek. Dat zou ik ook straks helemaal weer doen. Maar ik ben eigenlijk nog alleen even op zoek naar één quoteje. En dat is dat iemand heel even zegt, Vo. Kunnen we dat bij jullie halen? Nee. Hallo meneer, u heeft een pak aan. Hoort u bij het koor? Zeker, ja. Vet. Hoe kijk je naar de komst van Amalia? Daar doe ik even geen uitspraak over. En waarom niet? Omdat ik bezig ben met hun begeleiden. Sorry. Nee, je staat hier. Dan moet je er wel, hè? Dan laatste vraag, zijn wij nog sperma-emmers? Ja of nee? Zijn jullie nooit geweest? Zijn we nooit geweest. Nou, hiep hiep. Cultuurverandering bij het koor, merk je daar iets van? Ja, daar merk je heel veel van, ja. Is dat balen voor jou als man? Want nu kun je geen sperma-emmer en zo meer roepen. Oh, maar dat hoef ik ook helemaal niet te zeggen, hoor. Die cultuurverandering, is dat een beetje gelukt? Jazeker. Voel je je al wat chiller bij deze club als vrouw? Altijd. Sperma-emmer af zijn we nu. Zeker. Nou, dat scheelt een slok op een borrel. Ja. Heb jij er een beetje zin in? Mogen jullie niks zeggen? Mag jij ook niks zeggen? Ik moet er vandoor. Weinig. Mag jij ook niks zeggen? Ik mag niks zeggen. Mag jij ook niks zeggen? Ze mogen niks zeggen, denk ik. Ik denk dat ze niks mogen zeggen. Schone gok. Hallo, wil jij meer van dit soort bijzonder amusante content? Abonneer je dan en druk op het belletje. Doen!